Goedenavond en welkom bij Lime at 9, ons dagelijks journaal. Vandaag in Lime at 9. Aftrek AOV-premie vanaf januari niet meer mogelijk. Onrust bij Telesuur leidt weer op. Suriname heeft een maternale mortality van 130. En miljoenenroof op snelweg bij Parijs. Sharon Trading, dakplaten, roldeuren en aluminiumfabriek, gelegen te Oost-West-verbinding nummer 189C. Hier bent u terecht voor al uw dakplaten in alle kleuren en gewenste afmeting. En niet te vergeten, roldeuren in alle formaten en kleuren met of zonder motor, keukenmeubilair, keukenkasten in alle kleuren, stevige schuiframen met diverse soorten glazen, tweedelig, driedelig en vierdelig, schuifdeuren tweedelig, driedelig en vierdelig en in alle gewenste afmetingen en met installatie. Ook hebben wij meubelbuizen voor verkoop. Sharon Trading, dakplaten, roldeuren en aluminiumfabriek. Open van maandag tot vrijdag van 8 uur 's morgens tot 5 uur 's middags en op de zaterdag van 8 uur 's morgens tot half 2 uur 's middags. Adres Oost-West-verbinding nummer 189C en voor alle informatie kunt u bellen met 355 188 of 355 275. Vanaf januari 2017 is de aftrek van de betaalde AOV-premie niet meer mogelijk. Dinsdag heeft de Nationale Assemblée met 31 stemmen voor en 14 tegen de wetswijziging van een regeltje aangenomen. De VHP, ABOP, Partij Luhur, NPS en DOE hebben tegen gestemd. De oppositionele partijen voerden aan dat de koopkracht verder zal dalen door dit soort maatregelen. Minister Gilmore Hoefdraad van Financiën legde het college uit dat de wetswijziging deel uitmaakt van de belastinghervorming. Met de wijziging wordt de Belastingdienst efficiënter gemaakt. Er gaat te veel tijd zitten in afhandelen van de vele aanvragen voor kleine restituties. We gaan stemmen over de wethoudende nadere wijziging van de inkomstenbelasting 1922, GB 1921 nummer 112 geldende tekst, GB 1960 nummer 84, zoals laatstelijk gewijzigd bij SB 2016 nummer 64, artikel 1 wordt op stemming, artikel 2 wordt op stemming, consideratie en intituli wordt op stemming. Het gehele ontwerp wordt thans in stemming gebracht. Wees voor. Voor. Wie is tegen? Tegen. Het ontwerp is aangenomen met 31 stemmen voor en 14 tegen. Ik feliciteer het parlement in elk geval dat we vandaag die wet hebben kunnen afronden. Een stukje ordening is verder gebracht. Een paar jaren geleden, 2006, is men begonnen. En dat evenwicht is vandaag natuurlijk gekomen in die maatregel, die een normale belastingtechnische maatregel is. En we feliciteren de regering dat dat nu zover is. En ik vraag het parlement om het tempo erin te houden, zodat we de vele wetten, die grote achterstand in wetgeving die we hebben in het land, dat we helpen om dat nu te gaan inhalen. Ik feliciteer het parlement en lid Abdul, de voorzitter van de commissie. Dank u wel, voorzitter. Voorzitter, we willen ook uw college feliciteren en zeer zeker ook de regering. Maar meer nog, we willen ieder bedanken, voorzitter, die heeft meegewerkt aan de snelle behandeling van deze wet. Voorzitter, vooral de voorvarendheid waarbij wij de vragen die wij gestuurd hadden voor het ministerie van Financiën, de antwoorden die we daarop hebben gehad, dat stellen we zeer op prijs. We kijken in de toekomst ook uit naar diezelfde werkwijze wanneer we straks de andere wetsontwerpen gaan behandelen, zodat we die wetsontwerpen ook
met alle voorvarendheid, voorzitter, hier in uw college kunnen behandelen. Nogmaals, we bedanken elk lid van de commissie, voorzitter, de deskundigen van de DNA, andere leden van de DNA, voorzitter, en zeer zeker het ministerie en de deskundigen van het ministerie van Financiën. Dank u wel, voorzitter. Wendell P. is op zaterdag 19 november door de politie van Latour in verzekering gesteld. Hij heeft zijn bejaarde moeder mishandeld. Zijn moeder vroeg hem naar de winkel te gaan, maar hij weigerde en werd boos. Wendell bracht de moeder enkele vuistslagen en trappen toe. De zoon nam de moeder in een wurggreep en bedreigde haar met de dood. Wendell gaf ook aan de woning in brand te zullen steken. Een buurman die dit zag gebeuren schoot de 71-jarige vrouw te hulp en schakelde de politie in. Wendell, die ook nog gewapend was met een scherp voorwerp, werd aangehouden en overgebracht naar het politiebureau. Na overleg met een lid van het Openbaar Ministerie is hij achter slot en grendel geplaatst. Uit een groot onderzoek naar moedersterfte in Suriname is gebleken dat er gemiddeld 13 moeders op 10.000 bevallingen per jaar in Suriname sterven. Suriname heeft dus een maternale mortality van 130. Twee van de belangrijkste oorzaken van sterfte zijn overmatig bloeden na de bevalling en complicaties van hoge bloeddruk tijdens de zwangerschap. Daarnaast blijkt dat dit met name ligt aan het gebrek aan richtlijnen en protocollen en een tekort aan bijscholing of educatie, mogelijkheden voor de zorgverleners. De afgelopen week van 10 tot 13 november heeft daarom in het teken gestaan van het Nationaal Congres Obstetrie om het aantal moedersterfte naar beneden te brengen. Er zijn 2 landelijke richtlijnen aangenomen, namelijk over overmatig bloeden na de bevalling en hoge bloeddruk tijdens de zwangerschap. Daarnaast werden er simulatietrainingen verzorgd waarbij acute situaties werden nagebootst. Tijdens deze dagen waren alle gynaecologen in het land betrokken en in totaal waren er meer dan 180 deelnemers. Zo meldt het Academisch Ziekenhuis Paramaribo in een persbericht. De site van de regering www.gov.sr schijnt te zijn gehackt. De site is al enige tijd down. Dat meldt Star News op haar website. In een e-mail naar Star News melden de anonieme hackers dat het volk van Suriname moe is van de regering. Zij vinden dat naar de nieuwe generatie wij zijn moe geluisterd moet worden. De hackers zeggen in hun mail: "The people of Suriname are sick of this no good corrupt government. So we took offline all government websites. We the people are fighting back. Start listening to the new generation. Wij zijn moe. There is hope, people of Suriname. You just have to believe there will be a better Suriname. We are anonymous. We do not forgive. We don't forget. Expect us." Dit was het voor het binnenlands nieuws. Blijft u afgestemd. Zometeen de buitenlandse berichten. Straks in Sport Elite Daily Update. Michael Jordan krijgt hoge onderscheiding van president Obama. Donovan Wisse verslaat ook Mohamed Rizki tijdens zijn Fusion 43. En standbeeld Zlatan groter dan levensgroot. Tot zo. De Turkse wet voor minderjarige huwelijken wordt voorlopig ingetrokken. In het voorstel van de regeringspartij AKP stond dat de dader van seksueel misbruik van een minderjarige in een aantal gevallen niet wordt vervolgd als hij met zijn slachtoffer trouwt. Het misbruik zou zonder dwang en geweld gebeurd moeten zijn en geldt alleen voor zaken voor 16 november van dit jaar. Over het wetsvoorstel zou dinsdag in het parlement worden gestemd. De oppositie en diverse mensenrechtenorganisaties waren fel tegen de wet, omdat daders van verkrachting van een minderjarige heel makkelijk een straf kunnen ontlopen. De Turkse premier Binali Yildirim liet weten dat een commissie zich over een nieuw voorstel zal buigen. 2 vrouwen uit Qatar zijn kort na hun aankomst op het vliegveld Le Bourget op een autosnelweg bij Parijs beroofd van hun bagage. Daarin zaten onder andere kledingstukken en sieraden met een geschatte waarde van €5 miljoen, melden Franse media.
De auto met chauffeur waarin de 2 vrouwen zaten, werd maandagavond ter hoogte van een benzinestation tot stoppen gedwongen. 2 mannen spoten een soort traangas naar binnen en gingen er met de bagage vandoor. Wealthy Qatari sisters robbed during highway heist near Paris. 2 filthy rich sisters from Qatar now find themselves a little lighter in the pocket, following the most recent high-profile robbery to take place in France. On November 21st, the sisters landed at Le Bourget Airport in their private plane. The details of their arrival must not have been as private, though. As they made their way toward Paris in a chauffeur-driven Bentley, the car driving up ahead of them slammed on its brakes, forcing their vehicle off the highway. That's when 3 masked men jumped out of the car. The men wasted no time going after the goods, spraying tear gas at the driver and popping the trunk of the Bentley. The sisters' suitcases were sitting in the trunk, containing an estimated $5.3 million worth of goods, mostly jewelry. The jewel thieves grabbed the luggage, hopped back in their car, and sped off into the night. The sisters were unharmed in the heist. They are the latest to fall victim to these burglaries in France. Last month, Kim Kardashian was tied up and robbed of millions in jewelry, and last week, Bollywood actress Malika Sherawat and her partner were tear-gassed before the bandits ran away. Het Syrische leger heeft een deel van een door rebellen gecontroleerde gebied in Aleppo veroverd. Regeringstroepen hebben nu 1/3 van de wijk Masakin Hanano in handen, meldt het Syrische Observatorium voor de Mensenrechten dinsdag. Volgens het observatorium zijn sinds maandag meer dan 20 burgers omgekomen door de gevechten. In het rebellengebied in het oosten van Aleppo zouden nog 250.000 tot 300.000 mensen wonen. Het gebrek aan voedsel, water en medische hulp in deze stadsdelen heeft geleid tot een humanitaire crisis. Al meer dan 1000 Iraanse militairen zijn gesneuveld in de burgeroorlog in Syrië, waar zij vochten aan de kant van het regime van Bashar al-Assad. Dat heeft Mohammed Dali Zahidi dinsdag gezegd, het hoofd van de Iraanse stichting voor de martelaren die de nabestaanden financieel ondersteunt. Het aantal in Syrië gesneuvelde Iraniërs neemt rap toe. 3 maanden geleden stond de teller nog op 400. Iran stuurt niet alleen eigen staatsburgers naar Syrië om voor Assad te vechten, maar ook Shiiten uit Afghanistan en Pakistan. Iran betitelt hen als verdedigers van de Shiïtische heiligdommen, zoals de Sayyida Zenab moskee bij Damascus, waar een kleindochter van de profeet Mohammed zou zijn begraven. De hoogste waterglijbaan van de wereld wordt ontmanteld na een dodelijk ongeluk in augustus. Dat maakte het Schlitterbahn waterpark in de Amerikaanse stad Kansas City dinsdag bekend. Een jongen van 10 brak zijn nek en kwam te overlijden toen hij van de glijbaan ging. De viaduct is meer dan 50 meter hoog, waarop snelheden tot 80 km per uur behaald kunnen worden. Het slachtoffer zat in een raft met 2 vrouwen die beide lichte verwondingen overhielden aan het ongeval. 10-year-old boy dies on the world's tallest waterslide. 10-year-old Caleb Schwab, the son of Kansas Republican lawmaker Scott Schwab, died in an accident that took place Sunday on the Verrucht, the world's tallest waterslide. How Caleb died wasn't immediately clear, but at 168 feet high, the Schlitterbahn water park ride in Kansas stands taller than Niagara Falls and the Statue of Liberty. Riders are strapped into rafts in groups of up to 3. Their combined weight must be between 400 and 550 pounds. Riders also need to be at least 4.5 feet tall and 14 years old. Why 10-year-old Caleb was allowed on the ride is unclear. The top of the slide is secured by netting, and riders travel at speeds of up to 70 miles per hour. The descent lasts 15 to 20 seconds. Caleb's mom said he brought abundant joy to his family and all he met. A spokesperson for the park told the Kansas City Star that they had no idea what happened, and a full investigation will be conducted on the accident. Dit is het voor Live met 9. Een fijne avond verder. Heeft u een uitzending gemist, dan kunt u die terugvinden op Facebook en op YouTube. Tot morgen.